Maar help van het mooie waar, het jaarlijkse dag van de bouw, je het aardig wat meest kan lutsen. In totaal zijn 12 projecten door de hele provincie die in de Romaai. In Ljouwert wie het aquaduct bij het Dragsterplein, het stationsgebied, de Achmea Tour en het Europaplein, de Grutte Loekers. En elk heeft zijn eigen reden om te gaan. Ik vind het interessant hoe dingen tot stand komen en zak is er even met de neuspop op. KWS die werkt en heb ik vroeger al dit werkt. Dus hadden we en nog hier de kans om eens even te zien hoe dat al wordt. Voor Lietsman is het allemaal Bob de Bouwer natuurlijk. En ja, we komen allemaal uit Ljouwert voort. En ja, er gebeurt je van alles. Dus ja, het ideale gelegenheid om even te zien wat je dien wordt. Ik denk, ik kan het nu nog beleven. En ik weet net in de toekomst dat ik het al hier nog bij zie. Het stationsgebied ziet heel dol op een kop. Het nieuwe busstation en de naastliggende diek binnen zo goed als klaar. Maar op het plein voor het station en de fietsenkelder wordt nog volop bouwd. Het Europaplein is nog één grote bouwput. Voor de bouwers zit hier op een dag een mooie kans om meestal nu te lezen wat ze maar dwaan binnen. Wij werken in een omgeving waar iedereen leeft. Bussen rijden er doorheen. Het Oranje Hotel is open. En we zitten hier bovenop het station, eigenlijk net onder het station zijn wij aan het werk. Dus ja, de winkel is open. En daar moeten we continu over afstemmen. Het gaat allemaal net even ietsje anders. Dat vraagt weer afstemming. Dat maakt het eigenlijk heel interessant. Nou, het is natuurlijk hartstikke leuk om dit jaar te doen. Maar nog veel mooier is om de mensen in te laten wat we hier al aan het doen binnen in de bouwput. Voor de band is het vooral een mooie dag om te zien opplakken. Weet dat oors net mooi.